Speciaal voor deze opleiding had het MCL een campus opzet in het gebouw van het bedrijf E-Kwadraat tegenover het ziekenhuis. Daarbinnen squallokaal neerjocht om de mensen met het nieuwe systeem, het EPIC-systeem, in de kunde te brengen. In de huidige situatie werken verschillende afdelingen in verschillende systemen in hun eigen omgevingen. En straks werken ze allemaal in EPIC. Dus het hele ziekenhuis werkt straks in EPIC. Dus ze hebben gezamenlijk één systeem. Alle medewerkers, van de mensen die te bedden verpleegsen om te de specialisten, moeten de cursus volgen. En dat is een hele uitdaging. Verhoringen zijn altijd spannend. En het hangt ook wat kraaien mij hoe flexibel als je binnen staande veriepen of net. Het is heel erg zoeken waar kunnen we de informatie vinden en hoe kunnen we de informatie goed verwerken. Het is een compleet nieuwe manier van werken. De processen gaan over de kop en de hele ICT-ondersteuning, dus daar waar al die 3500 medewerkers mee gaan werken, ja, dat wordt compleet anders. Wanneer u van uw huisarts een verwijzing krijgt naar het MCL, kunt u waar en wanneer het u uitkomt de afspraak inplannen via Mijn MCL. Door Ronne had er heel wat te dwaan geweest door de bescherming van de privacy van patiënten en de inviering van het elektronisch patiëntendossier. Daar zijn we wel uit in de zin dat we het heel erg belangrijk vinden dat we de privacy heel goed borgen. Dat betekent ook dat we dat in nauw overleg met de patiënt doen. Dus de patiënt geeft toestemming welke zorgverlener bij zijn gegevens kan. Sterker nog, als de patiënt zelf niet de toegang tot zijn dossier wil, is dat ook prima. De komende maanden wordt duidelijk of het systeem voldoet aan de verwachtings en dat elke niet in de moeite voorten kan. Ik denk dat het een ontzettende vooruitgang is in zeg maar de dienstverlening naar onze patiënten. Dat er veel betere uitwisselingsmogelijkheden zijn, ook naar andere ziekenhuizen. De zorg in Friesland gaat de komende jaren toch behoorlijk veranderen. Dat betekent dat er nieuwe samenwerkingsvormen ontstaan. En wij denken dat we met zeg maar, de keuze op EPIC en het implementeren van EPIC, dat we daar klaar voor zijn.